Volgende week zijn er verkiezingen in Duitsland. En je merkt toch, het begint een beetje... Ja, het is toch een beetje... Het doet helemaal niks. Met niemand. De Volkskrant schrijft... Duitse verkiezingscampagne is tot nu toe aangenaam saai. De Volkskrant heeft het tegenovergestelde van clickbait uitgevonden. Duitse verkiezingscampagne is... En dan denk je nog even... IS? Nee, het is een koppelwerkwoord. Aangenaam saai. Het enige artikel op de Volkskrant-site met nog minder kliks was het artikel... Beton, 14 onscherpe foto's. Nou, je had het misschien al gemerkt, maar het is lang geleden... dat de Duitse verkiezingen spannend waren. Heel erg lang. Als je zoekt op Duitse verkiezingen, suggereert Google... dat is echt waar, Duitse verkiezingen 1933. Dus dat is voor het laatst dat wij in Nederland nog massaal googelden naar de Duitse verkiezingen. Maar is het wel zo saai? Ja, dat is de vraag. Het antwoord is ja. Laten we even kijken naar de hoofdrolspelers. Dit heeft geen zin. Angela Merkel. Haar kennen we, hè? Zij is van de CDU. Dat is een soort CDA, maar dan met een U. Even een ezelsbruggetje. Deze jongen. CDU, A, et de groei. CDU, A, et de groei. Heb je hem? Ja? CDU vormt één fractie samen met de CSU. CSU is net zoiets als het CDU, maar dan uit het zuiden. Ezelsbruggetje daarvoor. CSU, Ronald Waterreus. CSU, Ronald Waterreus. Goed. CDU-CSU heeft momenteel 311 zetels. Moeten ze dan heel veel extra stoeltjes neerzetten in de Duitse Tweede Kamer? Nee, want in de Bondsdag zitten wel 631 parlementariërs. 631. Even ter vergelijking, de Backstreet Boys waren maar met z'n 5. Nou, de belangrijkste uitdager van Merkel is Martin Schulz. Hallo, Mr. Charisma. Oh nee, ik bedoel, hij mist haar charisma. Nou, de meeste mensen kennen hem niet als voorzitter van het Europees Parlement... maar nu is hij terug uit Brussel om Duitsland te redden. Schulz is van de SPD, dat is een soort PvdA, maar dan met zetels. True. Naast Merkel en Schulz heb je dan ook nog de liberale FDP... en de Alto's Alternatieve für Deutschland. Dat is een soort trots op Duitsland. En ik snap dat ook wel, want er is natuurlijk in Duitsland ook heel veel om trots op te zijn. Hè? Goethe, Bach, het Zwarte Woud, BMW, Mercedes, Benz. Nou, waar is AfD-voorman Gauland precies trots op? Dat bleek deze week op de prestaties van het Duitse leger in nazi-tijd. Oh ja, oké, ja, kan natuurlijk ook. Ja hoor, ja. Heel alternatief. Prachtig. Nou, en dan heb je nog de Groenen, maar wie leest dat nog? En Die Linke, maar daar durf ik niks over te zeggen. Er is heel veel strijd in het Duitse parlement. Maar het leuke van Duitsland is dat ze elkaar ook echt iets gunnen. Hè? Als je bijvoorbeeld aan Gregor Gysi van Die Linke vraagt... welke eigenschap van Merkel hij zou willen hebben... heeft hij daar geen enkele moeite mee. Gibt es eine Fähigkeit oder Eigenschaft von Frau Merkel, die Sie auch gerne hätten? Ja, ihre Geduld. Ja. En geduld loont, hè? Want Merkel staat al jaren bovenaan de lijst van Forbes met de machtigste vrouwen. Sensatieblad De Libelle maakt het wat spannender. Wat een powervrouw. Angela Merkel is opnieuw uitgeroepen tot de machtigste vrouw ter wereld. Maar Beyoncé zit haar op de hielen. Zo spannend dit. Oh. Het had zo andersom kunnen zijn als die Turkije-deal van Beyoncé niet was afgeketst. Oh. Maar hoe machtig is Merkel nou eigenlijk? Kijk, dat Duitsland de grootste economie van Europa is... en dat ze de meeste inwoners van alle Europese landen hebben... dat weten we. Maar er is nog iets aan de hand. Kijk, hier. Dit is Nederland. Maar wie trekt er aan de touwtjes? Hè? Hoeveel vluchtelingen we opnemen, het financiële beleid... hoe krom de komkommers mogen zijn, dat soort dingen... dat wordt allemaal beïnvloed door de EU. De Europese Unie.
En Europa heeft ook weer een parlement. En in dat Europarlement, daar zitten allemaal fracties. En de grootste fractie is de EVP, de Europese Volkspartij. En die Europese Volkspartij bestaat weer uit allemaal landelijke partijen, zoals ons eigen CDA. Maar verreweg de grootste partij binnen die EVP is de CDU-CSU. Dus die hebben een grote invloed binnen de EVP. En wie is dan weer de baas over de CDU-CSU? Dat is Angela Merkel! Ja, nu is het ineens niet meer zo grappig, hè, die Duitse verkiezingen. Merkel is de baas van een partij die de grootste is binnen een fractie, die de grootste is in het parlement van Europa. En dus is ze deels ook de baas over ons. En kijk, natuurlijk bepaalt Merkel niet alles in de eentje, want je hebt ook nog Rutte en Macron en Beyoncé. Maar de persoon met de meeste macht in Europa is Angela Merkel. En volgende week wordt dus bepaald of zij mag blijven. Maar wie mogen daarover stemmen? Alleen de Duitsers. Waarom hebben wij geen inspraak? Weet je wel, eigenlijk zouden ze in de Duitse Bondsdag 1 extra stoeltje moeten hebben voor Nederland. Dan zetten we daar Hans van Balen neer en 2 extra stoeltjes zouden we moeten hebben voor Nederland. Maar het kan ook simpeler. En daarom hebben wij een verzoek aan de Duitsers. En omdat onze vriendelijke Oosterburen geen enkele moeite doen om een andere taal te leren, zal het volgende stukje worden nagesynchroniseerd. Das nächste Stück wird nachsynchronisiert. Oh, dat kan gewoon live. Oh, dat we daar nu pas achter komen. Wat fijn. Das kann man auch live machen und das entdecken wir erst jetzt. Ja, dat hebben we nooit geweten. Wir haben es nicht gewusst. Oh, ja. Nee. Ja, je moet altijd een beetje oppassen wat je zegt in het Duits. Nou, goed. Hier komt hij aan. Even kijken hoor. Ik zet even netjes wat vlaggetjes neer. Zo, laten we het even een beetje formeel maken. Goed, licht mag anders. Komt-ie. Dus. Also, liebe Angela, Sie sind noch schöner als Donald Trump und noch mächtiger als Beyoncé. Und das gilt für viele Menschen. In Europa ziehen Sie die Fäden, also ziehen Sie auch die Fäden in den Niederlanden. Und deswegen, liebe Angela, im Namen der Demokratie, wir möchten mitwählen. Denn wenn Sie husten, bekommen wir eine Erkältung. Und wenn Sie lachen, scheint bei uns die Sonne, was ja leider nicht so oft passiert. Wenn Deutschland Fußball-Weltmeister wird, dann freuen wir uns mit euch. Wirklich? Nee, natürlich nicht. Wir versuchen nur, Ihnen etwas Honig um den Damenbart zu schmieren. Wir wollen mitwählen. Denn ich bin wie du. Ja la la. Wir sind wie Sand und Meer. Und darum brauche ich dich so sehr. Wir möchten mitwählen. Verzeihung. Entschuldigung. Hoi, ik ben Arjen Lubach. Bedankt dat je hebt gekeken. Wil je op de hoogte blijven van onze items en van de lekkerste recepten voor suikerbrood? Abonneer je dan op ons kanaal. Meer zien? Ga naar npo3.nl/zondag met Lubach.